Ja, Zaterdag ga je beginnen. zaterdag gaat het beginnen. Ja. Elk jaar weer. Ja, nou toch al een aantal jaar een hoesje. Ja, je zegt de microfoontje op, dat huren ze ook allemaal. Ja, en hoes? Ja. Ja, en een webshop hebben we. Dus we hebben de hoesverkoop en bij de busshop in Heidse verkopen we. Café Ja. en een webshop. Ja, Is er nou zoveel belangstelling voor kerstboom? ja dat blijkt. ja, toch wel. Ja, Ongelooflijk, hè? ja, Ja. ja. En ik zei net al tegen Gerard, mijn cameraman, vroeger had ze maar één soort kerstboom. Nee, tegenwoordig is er meer. En de ruuzelde nog een paar dagen al, had ze de kachel aan en kwam er van de kelt naar binnen. En Ja. dan was het een kale kerstboom, Ja. bijna al met kerst. Maar Ja. dat is nou niet meer. Nou ja, bij uitzonderingen komt het natuurlijk nog wel eens voor. Maar er is nou tegenwoordig allemaal verschillende soorten. We hebben de Nochtman, die heet stevige naalden, Ja. de goed naaldvast is. Fraserie is een iets nieuwere soort. Is ook zachte naalden, houdt supergoed de naalden vast. Ja. Dus we hebben We van gaan eens alles. kijken. Ja, dat komt... De heer des huizes komt eraan. Nou, ja, we zijn zo benieuwd naar de kerstboom die ze allemaal heeft. moet ik zeggen. Ja, zo zijn we. Hoi, Hoi, Nick. Jeroen Van Bortel. Omroep- Hoi. Van Omroep 1 en van het programma Boetekoen. Hallo. Ja. Hoi. We zijn benieuwd naar de kerstboom. Ja. Ja. We gaan de kant op. Ja? Ja. we hebben nog niet zo heel veel staan, hè? Moeten we binnen, wilt je ze voor de verkoop zien of wilt je ze gewoon op het veld zien? Wat je allemaal hebt, wat er een kerstboom bestaat tegenwoordig. Want ik was namelijk altijd van vroeger Ja? een kerstboom en een meter 50. Ja. Dat was het al. Ja. En de ruuzelde na Ja. 2 weken al 3 Ja. koningen heel de niveau. Ja. Dus ik zie dat er van alles, op ik huur al, dat er van alles anders is. Ja, dat is ook zo. Ja. Er is wel Nou. tegenwoordig is er wel een diversere keuze als alleen een meter 50. Dat maakt me nieuwsgierig, want ik zie al wat knapen, wat boetekoenen knapen daar staan. Ja, nou, Ja. dan gaan we even Dat waren kijken. Kom hele maar mee. grote. Je bent hele grote, toch? Ja. Nou, ik ben benieuwd. Nou, het weer is dan eigenlijk al wel, maat. We hebben We wel hebben geboft met het weer inderdaad. Ja, hè? Ja, dat klopt. Dat klopt. Zeg, en hoe lang van tevoren? 3, 4 weken van tevoren? Nou, dat ligt er een beetje aan, zeg maar. Dit is wat heel ligt, dat zien Nochtman kerstbomen. Ja. Dus die naalden, die prikken niet, die zijn zacht. Die hoor je de naalden ook wat langer vast. Alleen die hebben een penwortel, waardoor dat hij eigenlijk alleen geschikt is, vooral met name om ze af te zagen. Ja. Het beste is eigenlijk om er pas aan te beginnen op het moment dat de eerste nachtvorst is geweest. Maar ja, goed, want dan komt de sapstroom in de boom tot stilstaan. Ja. En dan is het eigenlijk goed om hem pas af te zagen. Maar goed, dus de natuur, dat weten we niet altijd of het kan, maar we zagen die zo laat mogelijk. Ja. Maar dan beginnen de problemen, dan moesten we in zo'n standaard zetten. Ja. Hè, Ja. Aandraaien, er is een schroeven, aandraaien, ja. Ja. Moet er een wal of geen water bij? Door mot water bij. Ja. Ook in een gezaagde boom, die neemt gewoon water op. Ja. Hij zet eigenlijk de hoorwortels van de kerstboom. Ja. Dus aan de zijkant. Dat is Ja. ook een tip eigenlijk. Op het moment dat ze iets in een standaard zet, Ja. haal met een patattenmaatje of met een snoeischier, haal een heel klein beetje van de bast af. Totdat ze op het roeie vruchtvlees zit, dus niet op het hout. En zet hem dan in het water. Dus net wie een sneebloem eigenlijk. Juist, Toen ja. maakt ze een verse wond. Ja. Op dat moment zet ze hem in het water. Ja. En dan zuigt hij zich helemaal vol met water weer. En dan ga je er gewoon langer met. Dat is gewoon Dan ben ik wel even de advocaat van de duivel. Die heb je Ja. dan een paar dagen al gelegen droog. Ja. Zie je dan niet ingedroogd dat er dan niks... Kun je dan nog tot leven? Ja, dat kun je wel Ja. nog te leven. Zeker weten. Daarom moest je die verse wond eigenlijk ook Ah, maken. kijk eens aan. Ja. Maar het is wel zaak. Kijk, het is even goed natuurlijk wie langer geleden in een boom is Ja, ja, afgezaagd. ja, ja. En vaak is het ook een tip. Kijk aan de onderkant. Het hout moet echt van Pas lichte op, kleur zien. niet op de... Ja. Want Ah. dus als er ergens komt en de zus eigenlijk dat dit hout al een beetje donkerder is, dan weet ze eigenlijk al, dit ligt al wat langer. Ja, ja. Wie lichter de kleur is, wie later dat er gezaagd is en wie verser dat het product is. Dat is gewoon zo. Ik heb nou, voor mijn begrippen, zo'n grote kerstboom. Nou, daar zien we zelf ook wel eens verbaasd over, moet ik eerlijk zeggen. Dat je denkt van Dit zien ja, ook wel de grootste. dit zien wel de grootste, joh. Die zien in een meter of 3, 3,5. Maar er Ja. zien mensen die dat echt in de woonkamer zetten of Kennen buiten ze. neerzetten. Ja. In de woonkamer. Sommige mensen die zeggen dan toch, ja, ik zeg zo'n dan ook eens vide of voor met een vide bijvoorbeeld, dat Ja. ze echt dat bovenin kunt zetten. Ja. Ik moet even terugdenken, ik ben misdienaar geweest en in Ja. de kerk had ze Ja. inderdaad Bijvoorbeeld. die knaap van 3, 4 meter. Ja. Zeg, en we gaan even het veld op. Ja. Want, En daarnaast, want ik wilde net zeggen van die 3 schroeven, daar hebben we een superhandig systeem voor. Was hem heel fijn meteen
recht is staan. Dus De- ik heb misschien nog wat Eerlijk krieken gezegd, daar. dat helpt me eigenlijk om de plaats van de kerstboom Ja, dat snap ik. Nou, dan hebben we weer de oplossing. Nou, Oké. dat zal ik eens Doen we laten eerst op zien. het veld en Eerst op daarna... het veld. Ja, doen we eerst op het ja. veld. Ja, eerst op het Ja. veld. Nou, kom. Kunnen we dan de eerste uitpakken, maar we hebben ze nog niet gelost. Maar dan kunnen we dan... Ja. Nou, lopen wij nog het het veld de in. eerste. Ja, Misschien is het dan leuk om van kleine groeien te lopen. ja. Zeg, Kunnen we en dan Oké. komen man en vrouw, komen dan op Ja, de ja. zondagmorgen komen die de kerstboom moeten zoeken. Die komen mee En dan begint het gestreven al. Ja, Ja. de vrouw bepaalt vaak. Ja. Maar Ja. als een man hem uitkiest, is het wel de meest kritische klant vaak. Dus het is vaak, de meeste mannen maakt het helemaal niks uit. Nee, Kijk, want die moeten hem bezetten, hè? die moeten hem inderdaad zetten. Maar Ja. als er dan een man komt, die komt vaak zonder dan, en die wil de kerstboom uitzoeken en de vrouw is er niet bij, dan is het wel de klant die het meest precies kijkt van, oh, die moet helemaal perfect zien, zeg maar. Sorry dames. Maar ja, dat is echt verschillend. We zien ook Ja. wel eens mensen die komen en die gewoon weer weg en die komen een dag later terug. En dan weet ze het nog niet. Nee, dus... Jongens, toch voor die paar weken tijd. we zien Hang hem mensen- vol met slingers. Ja. Dat is een tekst geschreven, zie ze toch niet? Nee, ja, ik Hè? niet. Maar ja, goed. Ja, oké. Ik weet alleen niet, is het toch handig met Nou, de we modder gaan- en de witte schoen Ja, of moeten we oké. even de andere kant lopen? Ja, mocht dat? Ja, Kennen we kennen de al- schoenen? Ja, kom maar, we gaan. Ja, Ja, zeker. We kennen ook aan de andere kant. Ja, dat is iets minder modderig. Nou, goed. Ja, Ja, inderdaad. oké. Nou, ik volg ook. Nou, zeg, En en dan... dus met name de jeugd zien we ook, die zoeken toch wel steeds vaker een echte kerstboom in Ja. plaats van de kunstkerstboom. Lekker Dat zien we sferen, wel. lekker ruiken. Ja. Hè? En sinds corona is dat gezelligheid er ook weer Ja, ja. wat meer gekomen. Toen heeft het echt weer een boost gekregen. En we zien ook wel dat mensen willen, dat is wel een uitdaging voor ons als kweker, is dat klanten hem willen steeds eerder binnen hebben eigenlijk. En daar zit natuurlijk wel een grens aan, want uiteindelijk blijft het toch het is geen kamerplant. Nee, dat klopt. En uiteindelijk is wat voor soort en vers dat ze mogen Ja. teelt, uiteindelijk is de rector een keer goed. Dit zijn Nou. de fraseries wat ik straks zei, Ja. ook met zachte naalden en dus wel met kluit. Ja. Die prikken ook niet. Dus Dat als is je eigenlijk vast- dat is een hele moeilijk te telen bouw, maar het gekke is eigenlijk, als hij in de woonkamer staat, zien ze enorm sterk qua naalden en laten bijna geen naald vallen. Het lijkt bijna een kunstboom. Ja, maar het is wel echt. Qua kleur en de Ja, plek een beetje, hè? ja, dat is een Amerikaan, die ruikt ook veel, Ja. veel sterkere dan een geur. Ik kom uit Amerika over eigenlijk. Mhm. Het is een Amerikaans. En in Amerika hoor je ze van wat slankere en dat er ook wat dichter is van zo'n soort boom, zeg maar. Dus dat is weer, dat is toch wel anders en het komt weer iets meer op in Nederland, zeg maar. Ik zie nu de jongelingen staan. Ja, Hoe de oud jongen. zijn die? Wij, als we plantjes kopen, we kopen plantjes van een plantenkweker. Ja, En die zien dan eigenlijk 4 jaar. Die komen echt als zaadje uit een dennenappel. ja. En die krijgen wij als zo'n boompje. Deze stond over het 2e jaar stond die hei Ja. op het veld. Nou ja, goed. En dan planten we ze aan. Dit is een Nochman. Op het moment dat hij 2 meter is en daarachter staat, dan heeft hij zeker ongeveer 8 jaar op het 8 veld jaar. gestaan. Ja. Eerste 2 jaar doen ze eigenlijk bijna niks. Zit geen groei in. En daarna begint dat langzaam Ja. dat te komen. Een aspergesboer die heeft het knetterdruk, hè, tot en met 24 juni. Ja. En jij hebt natuurlijk ook, dit is ook een piek dan eigenlijk. van het jaar. Letterlijk, ja zeker. Ja, hè? We zien van maar vaak, voor ons is dit wel de drukste Deze periode week. in de zin van deze Ja. week eigenlijk. In de zin Ja. van het rooien en zo. Dat is, Ja. dat is fysiek natuurlijk ook zwaar werk. En het begint vaak met, in pot begint dat in Ja. medio oktober al. Dus eigenlijk als wij beginnen met de Zaterdag met verkoop, de dan is het verkoop. fysiek het Ja. zwaarste werk voor ons, logisch Ja. zo zeggen. Ja, erop. ja. Ja, maar dat is ook toch wel hulp hebben, denk ik. Uiteraard. Ja, ook. Uiteraard. Ja, we doen Zeggen veel met z'n z'n tweeën en maar- dan lopen die storm op zondagmorgen. Nee, oh nee, dan hebben we hulp. Ja, Ja, zeggen. zeker. Maar Ja. nou zien we dat. Ja, die hebben we allemaal zelf Ja. met de hand toch Met de gedaan. hand. Ja, ik heb wel alles met door een loenwerker laten rondsteken. Maar de laatste steek is nog altijd met de Ja. schop. En dan in de pot. Ze gewoon allemaal met de schop er nog uit. Dus het gebeurt nog wel. En Ja. dit soort buim doen we met een motorzaag. Maar ja, de rest gebeurt wel. Maar wat in een kluit staat, gebeurt toch met schop nog. Dat had ik bijna niet te vragen, maar dat je 24 december op de... Nee, maar zoveel. Goed rusten, Ja. goed rusten. Ja. Nee, maar Ja. dat is wel een prachtige tijd en ook een gezellige tijd. En Ja, Oh, stel ik de hoesverkoop begint, dan Ja. ja. Nou,
We zetten de boom in. Ja. Hoe scheef de top of hoe scheef de stam ook is niet relevant. Niet? Want we zetten de hei neer. Ja. De hei onder zit een slijpschijf met een boor in. Maar de man moet dan toch recht staan als... Ja, Ja, en dan hebben we dat gele ding Ik ken er nog niet bij, maar dan moet hij hem neer. Ja, We zetten deze eigenlijk. hem neer. Ja. Ah, kijk Dan eens. staat de boom altijd recht. Recht, Dit ja. staat Ja. altijd recht. Dan boren we een gaatje. Ja. Suus hij onder een boor. Die boort hij onder een gat in. Ja, precies. Dan is dat gat dat is altijd recht ten opzichte van de Ja. stam. Nou, dan leggen we de boom neer. Doe het. Nou hebben we het gat geboord. En dan? En dan, dat is een konisch Koontje. gat eigenlijk. Dus dat is niet helemaal recht. Dezelfde pin zit hier in de standaard. We zetten die er zo op. We draaien een paar keer dat we hem vastdraaien. We zetten hem recht. Hier zit ook een waterreservoir in dat je de boom altijd... En dan moeten die takken nog even zakken, omdat Kijk, die die... zitten strak in het net, dan moeten we hem het even net laten zetten. zakken. Nou, kun je hier water geven. Klaar is Kees, staat altijd recht. Nou, er is geen makkelijker systeem als dit, denk ik. En past een menig design hoe Ja, dan ook. we hebben Ja. ook nog verschillende kleuren, Ja. dus veel je nog wat wil. Ja, jongens, dat willen we nog hier. Ja, Dankjewel, super. Ja, Nou, alsjeblieft. applaus. Goed gezellig. Ja, Top. Dankjewel. graag gedaan. Nou,